hetzelfde is. Deze Kels komt dit zo voor de 4e keer proberen om de finale van de PvdK te bereiken. Ja, en dat ze graag op stap komen, dat is voor Linus geen verrassing meer. En ze blijft dan een keer totdat ze echt naar huis gestuurd moeten werken. Ja, deze Kels brengen het nummer voor Piep aan en af. En luister goed, hier is het duo. Terug en in! Goedenavond! Complimenten. Maar live, dat is af en toe ook wel laatst zitten. Daar heb ik ook wel eens van. Maar super goed gedaan. Ga lekker erbij zitten.